Dat is wat ik jullie gun, dat jullie stappen vooruit kunnen zetten hier in deze hal met deze mensen. Wethouder Pieter Kos gaf donderdagochtend de aftrap van de training Boksen naar een baan, waar deelnemers in 8 weken tijd door basketbalclub Den Helder Suns worden gestimuleerd om meer uit zichzelf te halen. De training maakt onderdeel uit van het programma om het aantal werklozen en bijstandsgerechtigden in Den Helder te verminderen. Ja, we hebben een samenwerking met de Den Helder Suns. Dat doen we al een aantal jaren. Om in eerste instantie, een paar jaar geleden, vooral met jongeren te kijken naar hoe kun je eigenlijk je motivatie terugvinden. Hoe kun je voor jezelf een punt vinden waar je naartoe wil werken. En dat bleek afgelopen jaren ook heel goed te werken voor mensen die nu nog een uitkering hebben, maar heel graag weer aan het werk willen. Om via het middel basketbal en het netwerk van de Suns, waarin hun sponsoren natuurlijk ook gewoon werkgevers zijn, te kijken naar van nou, wat wil je, wat kun je en hoe kun je elkaar verder helpen. Dus vandaag de aftrap voor een nieuwe groep en ik wens ze heel veel succes. We zijn bezig met een paar workshops. Die zijn nog niet helemaal duidelijk. Dus ik kan nog niet melden waar we dat gaan doen. Maar een van de dingen die ook gedaan worden is een pitch voor ondernemers. Dus we hebben ondernemers gevonden die ook aansluiting hebben bij deze groep. En zo'n beetje halverwege, tweede helft van het hele traject, krijgen de deelnemers ook de kans om een pitch te doen voor die ondernemers. En we hopen natuurlijk dat ze dan ook een kans krijgen om in ieder geval minimaal een stage te kunnen gaan lopen. Erik, je hebt zelf ooit meegedaan in dit project. Ja. Wat is daar allemaal uitgerold voor jou? Via de cursus Boksen naar baan ben ik inderdaad bij de Den Helder Suns terechtgekomen. Ja. Ik doe hier tegenwoordig de social media. Ja, ik heb in ieder geval weer een hoop te doen in plaats van op de bank zitten, wat daarvoor eigenlijk de situatie was. En ik krijg er een hoop nieuwe energie door. Dus ik hoop dat jullie geholpen worden